Stel, je wordt in de auto op de terugweg van de bruiloft van je ouders geboren. Bent 1,5 maanden vroeg en dan krijg je ook nog een hersenbloeding. Dan denk je, hoe ziet je leven er dan uit als je 30 bent? Goeie vraag en die vraag gaat beantwoord worden door Henry. Want hem is exact dit overkomen. Top. Hoi, Tim. Hoi, Henry. Hallo. Hallo, ga je meenemen naar mijn woning? Ik ben lopend, man. Ja. Het zit niet zo snel. Ik hou van actie. Dus. Zo, dit is jouw plekje. Ja. Dat heb je goed voor elkaar. Jazeker. Ik doe even mijn beer. Als je koffie wil, mag je dat zelf zetten. Ik drink geen koffie, wil jij koffie? Ja, ik los wel een bakje koffie. Hoe drink je hem? Met melk en suiker. Melk en suiker. Je hebt een Senseo-apparaat. Ja. Neem aan dat je weet hoe dat werkt. Nee. Dat is mijn afwijking. Ja, ik heb geen afwijking en dat zie je verkeerd. Nee? Nee. Vertel eens wat... Het is een beperking. Dat is een beperking, ja. Dat is een verschil. Ik ben spastisch invalide geboren door hersenbloeding en zuurstoftekort bij de geboorte. En dat heeft teweeggebracht dat ik 1,5 maand vroeg was en daardoor spastisch ben. Ja. Dat noemen ze spastische terapologie, met een moeilijk woord. Ja. En waar merk je dat het meest? Dat merk je eigenlijk over je hele lichaam. Ja. Ik heb dag in dag uit heb ik spierspanning, ontspanning, spierspanning, ontspanning. Het is gewoon doodvermoeiend. Hey, en hoe merk je dan in het dagelijks leven, of hoe heb je eigenlijk last van je beperking dan? Met wat vooral? Ik heb met mijn hele algehele zorg, dus uit bed, in bed, douchen, et cetera, heb ik hulp nodig. Ja? Dus daar is ook 24 uur iemand hiervoor aanwezig in de woonvorm waar je nu bent. En die helpen me dan met douchen, wassen, aankleden, in de stoel zetten, et cetera, ja, et cetera. Maar je hebt... En alles wat ik nodig heb, waar ik zelf niet bij kan, moet ik dus ook voor bellen. En dat is ook als je, ik zie je biertje staan, maar ook als je niet bij de pindakaas kan of... Maar inderdaad, als ik een biertje wil die ik graag lust, als je ziet, dan moet ik dat vragen. Dat toch wel, dat bier gaat er wel in? Ja, dat gaat er wel in. Eerst koffie. Dat is de enige medicatie tegen spasme. Echt waar, ja? Ja. Nee, serieus? Ja. En daar word je rustiger van dan? Of? Ja, daar word je wel rustiger van, ja. Daar worden je spieren rustiger van. Ja. Jo, en hoeveel drink je dan? Nee, ik drink gemiddeld 1 flesje per avond. In het weekend iets meer. Je moet ook niet denken dat het in grote hoeveelheden is. Dat valt ook wel mee, maar ja. Ik ben wel een genieter, zeg maar. Hé, hey, maar nou, jij kreeg een hersenbloeding. Ja. Maar voor de rest mankeer jij niks mentaal gezien, toch? Nee. Mentaal gezien mankeer ik eigenlijk weinig tot niets. Ja. Alleen de informatievoorziening gaat soms wat trager dan normaal. Wordt er even kortsluiting in mijn hoofd gemaakt en dan moet ik dingen nog een keer vragen of nog een keer benoemen. En dan, voor de rest heb ik eigenlijk mentaal geen beperking meer. Een bakje koffie voor meneer. Ik weet niet of je dit wel eens vaker gedaan hebt. Nee, eigenlijk niet. Nee, nee. Dus, voor mij, ik zeg, ik drink ook nooit koffie. Zal ik hem hier neerzetten of is dat eigenlijk boos? Je mag hem hier neerzetten. Okay. Waar ik mijn vingers ongeveer heb en dan mag je even een rietje uit mijn tas pakken. Kijk eens. Zijn die speciaal gemaakt voor jou? Nee, die haal ik gewoon bij een winkel hier in de buurt. Een grote keten, die heeft ze gewoon in de schappen liggen. Bij de Blokken. Bij de Blokken. Afdeling beperking. Een gedegen chauffeur hoor, hè? Ja, het gaat ook wel eens fout, maar je leert ermee rijden na 30 jaar. Ja, dat is natuurlijk ook zo. Daar word je vanzelf wel goed in. Als je 30 bent en je zit in een rolstoel, hoe is dat dan? Als ik 30 ben en ik zit in een rolstoel. Ik heb vaak het idee over dat ik grensrechter ben langs een voetbalwedstrijd. Ik ben toeschouwer. Ik ben toeschouwer, ja. Ben toeschouwer. Ja. Ben je daar tevreden mee of absoluut niet? Ik ben in mijn hele leven ben ik toeschouwer. En ja, ik heb natuurlijk wel jaren de vragen gehad waarom ik wel en bijvoorbeeld mijn broertjes en zusjes die ik ook nog heb, hebben niks in verhouding. Hm. En je vraagt je af waarom? Nou, ik ben vanuit huis uit ben ik vrij christelijk protestants opgevoed. Ja. Ja, dan kom je natuurlijk in van allerlei theologieverhalen. Van ja, het heeft zo moeten zijn en God heeft het zo gewild. Maar denk jij dat? Ik zie het als een levensopdracht. Ja. Vergaderen we je om en maken we van wat er van te maken van. En zorg dat je een voorbeeld bent voor de maatschappij, voor de mensen om je heen. Ja. Dan hebben we hier nog een slaapkamer.
Ja. This is where the magic happens. Ja. Wat is dit? Het is een balk waar de licht overheen loopt, zeg maar, zodat je hem kan verplaatsen boven mijn bed om mee in bed te krijgen of op het toilet. Of... Hier. Oh, dan moet je weer even deze knop indrukken, anders loop je de boel. Zal ik het laten gaan? Niks persoonlijks hoor. De lift. Dat is de lift. Is het handig als ik jou daarin hang voor een demonstratie? Stel voor dat je er zelf in plaats gaat nemen. Dat zou je net zien. Nou, gaan we dat doen. Ja, dit moet altijd iemand bij jou doen, hè? Ja. Ja, ik heb een idee waarom dat is. Dan zet ik even helemaal op de grond hier. Helemaal op de grond? Hoe zijn we op de grond? Nou, zou dat... Nee, je moet het niet doen. Maar wacht even, dus elke keer als jij naar bed wil of moet plassen... Of moet poepen, inderdaad. Ook nog? Ja, ook nog. Ja, dan moet je dus... Moet je dit doen? Moet ik, of in de douche. Okay. Jij gaat lekker hangen? Ik ga lekker hangen. Oh, wacht even. Dus ik moet zelf gewoon daarin nu? Ja. Jij probeert het zo, maar... Oh, dit gaat zo vreselijk mis. Oh, verdomd ja. En dan kun je naar het toilet. Ja, probeer het maar. Moet je ook wel hier naar beneden kunnen? Ja, en dan hang jij dus? Ja, en wel zitten we op de wc. Hoe kom ik naar beneden? Of blijf je op deze hoogte hangen? Nee, knopje naar beneden. Andere knopje. Ik doe het kastje op de kop. En dan zou het, als het goed is, zou ik nu dan dus kunnen beginnen... Naar beneden. Met naar beneden gaan. En dan moet je wel zorgen dat je goed op het toilet bent gekomen, anders heb je die behoefte voor de pot liggen. Dat wil je ook niet. Okay. Oh. Hou op hoor. Oh, shit. Hou. Oké. Hoe stopt dit met naar beneden? Ja, dan moet je het knopje gewoon... Oh, nee, ik snap al waarom die dat doet. Ik zeg helemaal niks. Wat gebeurt hier? Gaan we weer omhoog, Tim. Ja, hoe? Knopje omhoog. Nee, hij doet niks. Ja, dat komt net aan mij. Oh, ik zie het al. Je hebt een draad over midden getrokken. Boven. Nee. Ja. Ja, die is over midden. Ik zit hier nu in dit tuin vast op de play. Ja. Wauw. Nee, ik zal even iemand bellen van de begeleiding. Dan, ja, jij kan me ook niet echt helpen natuurlijk nu. Nee, ik heb hier een knopje voor. Ja, echt? Ja, zit hier. Wat gebeurt er nou nu? Dan ga ik de begeleiding even bellen en die komen je wel bevrijden. Attentie, oproep van toestel 1-3, oproepsoort, zender, activering, eerste bewoner. Henry, wat kan ik voor je doen, jongen? Anita, we hebben een probleem. De presentator heeft een lift gesloopt. Kun je ze helpen? De presentator heeft een lift gesloopt. Hi. Dat is toch niet wat je doet? Je gaat niet lachen, toch? Moet je zeggen, gaat het? Henry. Ja? Jij hebt dit dus ook wel eens gehad. Ja, maar ik moet dan ook blijven zitten tot de hulp komt, hè? Dus dat doe jij nu ook even. Ja, ik zit. Ik aanvaard mijn lot. Je zit heel angstig te kijken. Ja, ik weet niet wat me overkomt. Henry. Ja? Als je dit zelf hebt, dit heb je dus ook wel eens gehad. Ja. Hoe voelt dat dan? Is dat gênant of is dat oké? Dat voelt zeer gênant, ja. En totaal niet prettig. Nee, ik kan me voorstellen. En dan heb ik ook net zo'n blik in mijn ogen als jij nu hebt. Ja. Ja. Die is echt hoor, mensen. Het is iets wat onwennig. Ga je, ja? Hop, door het raam heen. Ik heb wel mijn schoenen nog aan. Die heeft hij ook al gedaan. Oh. Toch? Ja. En Henry. Ja? Wat een avontuur. Ja. Ja. Het is geen saai leven. Nee, ja. Je went eraan, dus op een gegeven moment is het voor jezelf natuurlijk routine. Ja. Maar het is geen saai leven in principe, nee. Dingetje hoor. Ik ga nu weer staan, ja? Ja. Top, dankjewel. Graag gedaan. Heftig. Even bijkomen. Zo, grote taxi voor de deur? Ja. Wat gaan we doen? We gaan naar mijn vrijwilligerswerk, de radiostudio. Naar de radiostudio? Ja. Leuk, media maken. Media maken. Daar kan ik wel wat mee. Alles goed, Ali? Ja, lekker. Hoop liftjes in jouw leven. Ja. Druk vandaag, Ali. Voor zijn bus. Valt mee. Mooie vrouwen gehad. Je gaat me niet lopen starten, ouwe. Nee, maar je mag niet weglopen. Nee. Zit je goed? Ik zit lekker, ja. Ja?
Ja. Hoe vaak per week zit je in dat busje? Ik zit gemiddeld een keer of 4-5 in de week in dat busje. Nou, dat valt wel mee, toch? Ja. Beetje naar de radio heen en weer. Beetje naar de radio, beetje stappen, beetje naar de familie. Prima leventje. Ja. Eigenlijk best wel apart, want je bent ooit geboren op een snelweg. Ja, op... Even, in een auto. As we speak, op deze plek hier. Hier? Ja, hier. Echt waar? Ja. Dus hier, we rijden nu op jouw geboortegrond, ja. Echt? Ja. Dat meen je? Ja. Goh. Ja. Dat is het lot, hoor. Ja, dat is het lot, ja. Dat is het lot. Dus ik kom er elke week nog overheen als ik naar mijn ouders ga. En, die wonen in Barneveld. Ja, waar denk je dan aan? Ik denk niks. Gewoon radio maken. Het is geweest en ja. Moet het door met leven hebben. En dan ben ik met de radio bezig. Renswoude, mensen. Mooi dorp. Ja, dit is mijn wala. Ja? Ik zie gelijk een glimlach op je gezicht. Uitlaattip, passie, hobby, zeg maar. Dus dit is eigenlijk mijn plek. Er staat nu een stoel in de weg. Maar, Jij zit altijd hier? Ja. Moet ik je stoel even weghalen? Die mag je weghalen, ja. Wat fijn dat dat gewoon kan. Ja. Ja. Wie is die meneer met de spijkerbloes die ons zojuist binnengelaten heeft? De meneer het Vijkerbrus is mijn vaste technicus Ronald van Buren. Daar doe je altijd je shows mee? Ja. Ik zit te denken, hè? Ja, ik luister. Kijk, wat het mooie is aan radio natuurlijk. Jij zei vanmiddag tegen mij, mensen oordelen snel over jou, hè? Ja. Ja, maar nu horen ze alleen je stem. Nu horen ze alleen mijn stem. Zie niks. Zie je handen niet, je nek niet, nee. Je voeten niet, Veel mensen herkennen me ook wel aan mijn stem op de radio. Ja. Zo profileer je je toch weer beter in de maatschappij ook. Maar vind je dat fijn, dat ze alleen je stem horen? En eigenlijk alleen wat je te zeggen hebt en verder niet dat ze minder oordelen? Ach, het is wel een stukje anonimiteit natuurlijk, wat wel prettig is. Maar ik schaam me niet voor mezelf, zeg maar. Nee. Want dat doe je denk ik op, of niet? Nee, helemaal niet. Ja. Omdat je zei dat je vaak mensen eerder oordelen op. Ja. Ik doe het voornamelijk omdat ik het leuk vind om wat te doen te hebben ook. Dus ja. Ja. Dit is Voor de Dorpen. Het programma voor jou en door jou. Voor de Dorpen op de maandagavond tussen 7 en 8. Mijn naam is Henry Verschuur, hier bij Midland FM. Het volgende nummer wat we gaan draaien is Stairway to Heaven van Led Zeppelin. Nieuws en informatie voor de dorpen met Henry Verschuur. Tevreden? Ja, altijd. Altijd. Eerste aankondiging is altijd een beetje lastig. Ja. Maar dan lukt het wel, ja. Maar verder hebben we het naar ons zin vanavond. Ja. Midland FM, voel je goed, ja. Hè? Ja. En we gaan het hebben over de brandweer en het first response werk wat ze daarin hebben. Ik zou zeggen tot volgende week en veel plezier opnemen met Sander en Kevin met hun maandagavondcafé. Goedenavond, tot ziens. Dag! Voor de Dorpen, Henry Verschuur. Bam. Voor de Dorpen. Dat was hem. High five, nog een keer doen. Yo. Pop, die staat hoor. Henry, bier? Ja, lekker. Pak ze maar, Tim. Twee versen hoor. Dat zie ik. Zo. Goed bezig, zeg. Ja, even mij. Voor de maatschappij. De rietjes niet vergeten, hè? Ik ga gewoon met je meedoen. Dat is één. Even voordat we proosten, Henry. Ja. Wat zijn de toekomstplannen? Je wilt toch wel verder gaan in de mediawereld, of nou radio of tv wordt, dat is nog even de vraag. Maar zeker wel bij de grotere jongens, ja. Toch wel? Ja. En je ziet het positief in. Ja. Dat is mooi. Ik zeg... Cheers. Cheers. Uit het rietje, zoals jij dat doet. Kijk uit, dan ga je het druppelen. Het hoort erbij, door de koolzuur. Smaakt het dan ook anders, hè? Nee, maar ik denk wel dat ik heel snel dronken ben. Zit hij mooi. Je mag niet blazen, hè? Ik lijk op een meisje van 14 wat een verkeerde rietje heeft gekocht voor een breezer.